gasten lopen in de kroeg, ze zogen mich niet stoon. Dus ik dacht, Josum, loop die bel maar gewoon. De tapkraan die ging open, het bandje wordt geblust. En rundje voor de zaak, maar geld had ik niet dus. Ik heb het toen nog rustig goed gelachen. Maar ik kookte al en werd ze wat hij zag. Wat zesse mich nu? Aan de kant uit de weg, jong tegen Max kreeg. Wat zesse mich nu? Had op met 10 gezwets, als ze het niet wist. Misschien dus ze de brood die leffe kwijt. Maar dan had ze het garen, maar moeten bewaren. Het interesseert me echt geen zier. Houd op met het gemier. Wat zesse mich nu? 4 juli 2009, dan komen die schut allemaal. OLS Sint-Jan, couplet. Op het schuttenviers stond zo'n mooi geweer. Dus ik dacht, Josum, schiet de vogel neer. De allerlaatste schot gaat er in de lucht. Het is voor geld beleefd, is dit soms wat geen zorg. Ik heb het toen nog rustig goed gelachen. Maar ik kookte al en werd ze wat hij zag. Wat zesse mich nu? Aan de kant uit de weg, jong tegen Max kreeg. Wat zesse mich nu? Had op met 10 gezwet, als ze het niet wist. Misschien dus ze de brood hier even kwijt. Maar dan had ze het garen, maar moeten bewaren. Het interesseert me echt geen zier. Houd op met het gemier. Wat zesse mich nu? Wat zesse mich nu? Aan de kant uit de weg, jong tegen Max kreeg. Wat zesse mich nu? Houd op met 10 gezwet, als ze het niet wist. Misschien wist ze de brood die leffe kwijt. Maar dan had ze het garen, maar moeten bewaren. Het interesseert me echt geen zier. Houd op met het gemier. Wat zesse mich nu? Wat zesse mich nu? Dankjewel, de Toddezèk.